We gaan meteen door met de dames. Zij gaat een heel charmante dames trio voor u optreden. Ja, Tessa Smeets, Jill Kessen en Ivana Weijers. Dames, bedoel, wend gaat puur is met de vaste loon, want dan zit Geur het wel, toch? Geef ik een krachtig applaus. Laat ik horen voor puur. Duizend kleuren komen op vuren. Duizend kleuren kijken ons aan. Duizend kleuren gaat het gebeuren. Duizend kleuren heftige reizen op de hey, zing! Wow! Hey, zing! Oh! Woe! Duizend kleuren in mijn hart, de allermooiste plek. Veel maken een nieuwe start, zo'n gekkerder dan gek. Voor ieder mens gewoon apart, trek van nou een lijn. Al bisse wit, al bisse zwart, deze pad is voor iedereen. Duizend kleuren komen op vuren. Duizend kleuren kijken ons aan. Duizend kleuren, hoe gaat het gebeuren? Duizend kleuren, heftige reizen op de hey, zing! Oh! Wow! Hey, zing! Oh! Wow! Duizend kleuren, hand in hand, het mooiste wat bestaat. En iedereen vult zich hier toe, kom maak een einde aan de strijd. Voor elke chick en elke boy, komt nou het moment. Want of ze het nu wil of niet, ik moest meedoen aan de trend. Door! Duizend kleuren komen op vuren. Duizend kleuren kijken ons aan. Duizend kleuren, hoe gaat het gebeuren? Duizend kleuren, heftige reizen op de hey, zing! Oh! Wow! Hey, zing! Oh! Woe! Duizend kleuren komen op vuren. Duizend kleuren kijken ons aan. Duizend kleuren, hoe gaat het gebeuren? Duizend kleuren, heftige reizen op elkaar. Duizend kleuren komen op vuren. Duizend kleuren kijken ons aan. Duizend kleuren, hoe gaat het gebeuren? Duizend kleuren, heftige reizen op de hey, zing! Oh! Wow! Hey, zing! Oh! Duizend kleuren, heftige reizen op Duizend kleuren! En de dames van puur, dames, weer ze middag. Ja, goed. Ja, goed. Ja, je ziet er En nog u? fris en fruitig goed, moet ik zeggen. Ja, verzin wel meug. Maar dat was... Is dit de eerste wat je moet doen vandaag? Nee, we zijn net al in Heerlen geweest. In Heerlen geweest? Ja, op de In basisschool. Oké, en wat moet je naartoe nog dadelijk? We moeten dadelijk terug naar Helle. Heerlen. Naar Heerlen, weer terug naar Heerlen. Ja, goed, ja. Oh, fijn. Oké. En wie veel heb je er in Heerlen nog dan? In Heerlen vandaag. Ah ja, optredens. Eentje? Hebben we vandaag nog één. Ja. Nog eentje? Oh, oké. Danny, hou er nog 12. Ik bedoel, ga er maar aan staan. Misschien een beetje geulen. Ja. Ja. Zullen we er eentje doen? Ja. Ja, ik vind Willen wij meer puur? Veer willen puur? Het is weer begonnen, de lol en het plezier. Tijd voor muziek, een optocht en meer. gewoon aansluiten. De licht stralen en leven, joh. Ja, ja.
Tessa Love live op radio, tv en internet. Dit worden Tessa, Jill en Ivana. Dames, dankjewel. Leuk dat er hij wordt. Hele puur komt er weer aan. Ja, Roger. En Tessa zien we dadelijk nog eens terug. Tessa komt dadelijk nog terug. Ja, klopt. Ja.